voor memre brada Dobru. Vertel de kameraden aan de overkant dat wij de bergen reeds achter ons hebben gelaten. Vertel ze dat wij vastberaden de savanna doortrekken naar de stad. Vertel ze hoe jij ons bruggen hebt zien slaan over de stinkende zwampen van het koloniaal verleden, zoekend in de rotte dampen van het heden. Heb je niet met ons gehurkt rond de kampvuren, terwijl wij met de lopen in de hand vertellen van overwinning en tegenstand? Je hebt onze wonden zien genezen en de trofeeën betast. Vertel ze dat onze voorboden nu nog worden opgehangen op de pleinen in de stad. Je hebt met mij gehurkt achter het struikgewas. Je hebt gezien in welke beelden deze machthebbers nu nog zich kleden. Vertel dan de kameraden dat de massa's nog pinaren, nog groeien in de hoop, want zij weten dat wij er zijn, voor vaderland of dood. Vertel ze hoe het beest ons vreest. Deze boodschap vooral aan jou. We hebben je nodig. Kom gauw en neem de wapens mede. Want de linkerflank aan de zijkant, daar is het waar de Yang, baas van het beest, zijn schepen landt. Wij zijn de savanna reeds voorbij. Wij staan voor de poorten van de stad. En als de stadsbestuur niet snel genoeg de sleutel stuurt, rammen wij de muur. De spieren hebben ons gemeld dat zijn leger niet eens 100 man meer telt. De massa is gedeserteerd. Hij zelf is aan zijn bed gekluisterd. De zon is voor hem verduisterd. Zijn dagen zijn geteld. De sluisterters heeft hij opgedragen de militanten te verschalken. Doch onze weg is recht en de massa's in de stad breiden zich voor op de laatste slag. De inzet is groot voor vaderland of dood.